Tuig af die kluiver en op met dat bazuin. Breeuw de naden en licht het anker. Vlaggenschip de Bruine Ster is in de vaart. Recht zo die gaat, stuur. Nou, eens even kijken, waar was ik? Of liever gezegd, waar waren we? Als we nou hier vertrokken zijn... Stel... dan kom ik met een snelheid van 14 knopen. Maal 6. Dat is raar. Zeg de boezelaar, hè? Ja? Kan het zijn dat wij Kaap de Goede Hoop al gerond hebben? Nou, ik heb in ieder geval wat gerond. Of het de Goede Hoop is, dat weet ik nog niet. En jou heb ik wat. Dat is toch raar, wacht even. Stel, we zijn hier vertrokken. Zeg de boezelaren. Daar spreek je mee. Kan het zijn dat wij langs de Kaapverdische eilanden gevaren zijn? Jezus, maar dan sla je me dood. Dat weet ik toch niet. Ik zit te scheiden. Nee, aan jou heb ik wat. Zeg de boezelaren. Ja. Ben je eindelijk klaar met scheiden, of niet? Nou, hij is er in ieder geval uit, oude stoommechanis. Dat is de zoveelste keer. Dit is de zoveelste keer, ik lig helemaal open. Kijk, met volgens mijn berekeningen zouden we dus, zeg maar, pakweg... en lengtegraad, breedtegraad, zuidenlengte, westenbreedte, zouden we hier moeten zitten. Maar dat kan niet. Nee, want je zit bij die rode punt, volgens mij. Welke rode? Hier, die rode punt. Ja, maar... volgens mij is dat Staphorst. Ik weet het ook niet, want je zou al lang dit IJsselmeer uit moeten zijn. Ja, maar ja, ik ken het ook niet meer. We hadden ook nooit langs Hul moeten gaan. Ja, Hul, dikke lul, ja. Dat is nou precies... Ik krijg het helemaal sowieso een beetje in het rambam in. Ja. Ik ga dus nooit meer mee met dit schip. Nee, maar kijk, op dat kruis zo nodig naar Stratford moeten om die nieuwe Shakespeare te kijken, zitten wij nou wel mooi in de penarie. Ik weet niet meer waar ik zit. Dikke penarie, je krijgt zulke dikke plakken stront in zijn nek. Ja, nou, maar goed. Nee, maar je moet naar Hul toe. Ja, kruis moest naar Hul toe, ik niet. Nee, maar je ik vond er geen bal aan, dit hele stuk niet. Nee, dit vind ik flauwekul. Nee, echt niet. Ik vond het niet leuk. Dus. Ik vond het helemaal geen leukste. Omdat jij niet ingewijd bent in Shakespeare. Nou, omdat ik niet ingewijd ben in Shakespeare. Ik vond het ongeloofwaardig. Laat ik het zo maar zeggen. Ja, ongeloofwaardig. Ik heb het een keer gezien in Denemarken. En het wijf wat meespeelde was fantastisch. Oh ja? Oh, die was schitterend. Ja, ja, dat was een, ja, die had een enorme uitstraling. Dat mens dat komt op en iedereen valt stil. Schitterend gespeeld. Schitterend, ja. Ja, ja. Schitterend. Maar ja, goed, dat kunnen die Engelsen zeggen ze dan ook weer heel erg goed. Maar die Denen zijn veel beter. Ja, de Denen. Ja, de ja. Denen, die kunnen. Ja, ze hebben wel wat, de Denen altijd, vind ik. De Denen. Heel erg. Zeg die kruis, waar is die eigenlijk? Zit hier het laatste streepje zon mee te pikken op het dek? Wat denk ja, jij? Dat zou best eens kunnen. Ik heb zijn rug er net nog even in gevet. Oh ja? Ja. Hé, hey, kruis, als je van het dek afkomt, kijk er wel uit, want er is net gezwabberd. Wat is het? Ik word helemaal wat heb je nou weer voor schoenen?
I was born in such a life, and Shakespeare's nothing but a trust in thee. So I was done this shown, my kingdom for the horse, and nothing but wiles indeed. I dreamt upon thee, and said, well, everything's was done. Two horses, wild man's goose, they trusted and was on. Verder gaat dit wel goed met je kruis. Dit mag je niet zeggen. Is dit Shakespeare? Was dit Shakespeare? Nou, ik merk wel weer, jongens, het was toch een schitterend stuk. Zelfs? Het ging toch geweldig? Hemelijk bedoel ik. Ik vond het de omweg meer dan waard, hoor. Echt waar. Ja, dit heb ik heel andere ideeën, jongen. Zo is het, kruis. Nou, ik moet je zeggen, ik vond het op het laatst werd het wel beter, maar in het begin van het stuk met die geest. Hij vond het begin niet goed. Ik vond het ook. Ik heb het in Denemarken een keer gezien. Ik geloof het gewoon niet. Ik geloof het er ook niet aan, maar niks van. Ik geloof het niet goed. Ik geloof het niet als ik het zie daarboven op dit kasteel. Ja, ik denk, ja, daar. Dat gebeurt toch in Nederland ook bij Vondel of weet ik veel wat. Dat is toch ook, ja, dat hebben ze hier. Sowieso niet van toneel ook niet, hoor. Ik, jij? Ik vind het af en toe heel erg leuk. Maar je moet er voor in de stemming zijn, toneel. Ik vind het jammer, want je weet dat het niet echt is. Ach, ja. Je ziet in de zaal, je ziet te kijken naar mensen die weten zelf ook dat het niet echt is. En die doen vreselijk hun best dat het allemaal maar echt is, maar het is niet echt. Maar nee, ze doen maar wat, vind ik. Ja, dat heb ik liever. Nee, geef mij dan liever gewoon een executie op de Dam. Vind ik leuk. Ah, vind ik leuker. Vind ik leuker om te kijken. Ja. Dit vind jij dan heel leuk. Dat vind ik dan heel leuk. Helaas was een executie op de Dam met zo'n arme stakker. Zo'n arme stakker legt zijn hoofd op het hakblok. Ik zie die beul die staat ernaast. Die heft die bijl omhoog. Maar ik zie zo uit mijn ooghoek. Ik zie daar zijn botten bij. Ik zie het zo uit mijn ooghoek. Dus ik roep, hé, beul, je bijl is bot. Hij kijkt maar of hij water ziet branden. En hij gaat toch door. Dus hij zet die bijl erin. Ja, dat kraakt alleen maar. Dat klieft er niet doorheen. Die man vreselijk schreeuwen. Ja, maar ja, dat gebeurt. Maar ja, dat is wel echt. Dat is op het moment zelf. Ja, dat is leuker. Dat is leuker. Gewoon niet dat is leuker. Dat vind is live. Ja. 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 Liggen we trouwens een beetje op koers, Bierboel? Want het schommelt nogal vervelend. Ja, op koers, ja en nee. We varen nog steeds rechtuit, dat wel. Voor de wind. Zeg, jongens. Ik wil de feestvreugde niet bederven. Maar er ligt een galjoen langs zij. Eens kijken. Wat is dat nou voor galjoen? Eens kijken. Is dat een galjoen of is dat een galjoen? Oh god, dat is lachen, dat is dat partyship. Oh. Is dat zo? Dat is dat partyship. Dat heb ik vorig jaar een keer mee gevaren. Is dat zo? Er ging 6 liter pekelharing in 1 uur al doorheen. De man. Dat is lachen hoor, dit schip. Ja, dit is lachen. Zwaaien. Volgens mij is het dat partyschip niet hoor. Wat voor vlaggen voert hij toch? Even kijken. Rood. Rood. Geel. Geel. Rood. Rood. Rood, geel, rood. Rood, geel, rood. Ik weet het wel. Daar hadden we een ezelsbruggetje voor. Rood, geel, rood. Rood, geel, rood. Jongens, rood, geel, rood, rood, geel, rood. Misschien is het verstandig even een vlaggenboek. Rood, geel, rood verven. Rood, geel, rood. Rood, geel, rood. Rood, geel, rood. Zeg maar, het is 1/3 rood, 2/3 geel en dan weer 1/3 rood. Rood. Rood, geel, rood. Maar het is geen particip. Ik wil jullie niet verontrusten. Maar volgens mij is het een Spanjaard. Zeg! Houden we de boel?